Welcome, dames en heren. Het is de verjaardag van de week, de derde week van november. De week begint vanaf 16 tot en met 22. Dus Scorpionnetje, je bent van de 16 tot 21. En de boodschappenmensen is van de 22. Dus op zondag verander de week, verander de frequentie to the period van de Scorpionnetje period, oké? Dus wees voorzichtig daarop en weet wat gebeurt, oké? Dus dit is een krachtige, powerful alignment of energy dat komt op voor jullie. Dus wees voorzichtig wat is gebeurd en hoe kan je bepaalde situatie even in balance brengen en weet hoe dat speelt voor jullie. Dus, en we gaan even kijken. Er is een year waar er is a powerful alignment of energies. Mensen dat is geboren 17 tot en met 21. Ja, jullie zijn kopsmensen. En wat noemen wij kopmensen? Is mensen dat is aan de eind van de Scorpionen en de boodschappertijd. Dus je hebt water en de vuur. En daarom, sommige van jullie Scorpion ging altijd met de ram, de leer en de boodschappen, maar het is niet verstandelijk, maar dat hangt vanaf wie je bent en hoeveel vuurelement is in je zodiac sign. Nou, we gaan even bekijken de mensen dat is geboren 16 november. Ik zie dat there is some sort of a secrecy with a couple, and a couple probeer to compete tegen jou. Dus ja, deze couple, sommige van jullie komen achter dat is vrienden, en deze couple was aan het competen tegen jou. En nu ik zie dat het komt tot een einde in this year. Is zoals sommige van jullie komen achter wat deze koppel het probeert om te doen. En daar komt een eind, omdat mensen komen achter en zien precies wat zit te spelen en wat was aan het spelen. Some sort of a secrecy come out over your relatie, your partner. Mensen komen achter what your partner have gedaan. Some sort of a secrecy over your partner and a situation that is gebeurd. Sommige van jullie gaat het huis verkopen, is zoals als jullie samen uitgewonen en je gaat uit elkaar. En ik zie dat jullie besloten om whatever the conflict is, dat één persoon krijgt de huis. Dus dat is best wel goed. Heel veel van jullie gaat je eigen zaken begonnen. Sommige van jullie gaat even een huis samen kopen. Dus sommige mensen gaan uit elkaar en één persoon houdt het huis. Sommige mensen gaan een nieuw huis kopen en dat komt op voor jullie. Dus als je realiseert, sommige van jullie, het heeft iets mee te maken met je huis of je zaken. Sommige van jullie gaat echt een zaak of je gaat een zakelijke relatie beëindigen. Dus dat kan ook. Dus dat gaat best wel opkomen. En je gaat even zien wat hier is en wat is gespeeld. Dan zien wij die energie voor de mensen dat is geboren 17 november. Some sort of a beoordeling komt op aan een ram of a boodschapperperson. Deze persoon is tussen 18 en 45. Dus whatever the issue en de situatie is met deze persoon, some sort of a informatie, some sort of a beoordeling en informatie. En ik zie some sort of a transition kom op voor deze persoon. Now, whatever the transition is dat ik zie dat there was some sort of a onderzoek dat was geplaatst. Some sort of a onderzoek dat was geplaatst over deze ram, leer of boodschapperperson tussen de leeftijd van 18 en 45. En ik zie dat dit is een vriend voor sommige van jullie. Het is je partner voor sommige van jullie.
Maar some sort of a beoordeling komt op aan deze persoon. En deze persoon moet some sort of a beslissing gaan maken. Dus, nou, ik zie echt some issues en problemen. En deze persoon, some sort of informatie komt uit over deze persoon. En het is een vriend of een kennis. Now, whatever the issue and the situatie is dat met deze persoon en wat is gebeurd, some sort of a verandering komt best wel op voor deze persoon. En ik zie dat echt deze persoon krijgt om te horen dat some sort of a verandering, a huge beoordeling. En het heeft iets mee te maken met iemand anders, maar jij bent best wel daarin betrokken. There's some sort of onverwacht informatie, dat soort of a situatie. Het heeft mee te maken met geld. Some sort of a emotional situatie. Dat gaat even gebeuren. Dus wees voorzichtig daarom. Omdat dat komt best wel op. Verandering, relocatie. Kunnen best wel opkomen voor jullie. We gaan even kijken. De mensen dat was geboren 18 november. Jullie zien de waarheid over een spelletje, een situatie. En je realiseert dat sommige mensen was alleen jouw bevrienden vanwege je financiële status. En nu kom je achter precies wat is gespeeld en wat is gebeurd. Dat deze mensen was alleen op zoek naar mensen die is financieel stabiel. En dat weet je, van jou om te profiteren. Dus je gaat dat even zien in this year. Het is een jaar waar je gaat even realiseren, oké, dus het is alleen dat ik ben financieel stabiel. Waarom deze mensen was echt connect met mij. Dus oké, prima. Nou ga ik gewoon anders mezelf in kan stellen. En ik vind dat dat is veel beter, omdat je realiseert dat een ram mensen, oké, en voor sommige van jullie is een Leo, was gewoon in competition met jou, omdat ze realiseren, oh, so, dus als zij kan het doen, kan ik ook doen. En ik zie some sort of a competition, en dan je staat achter en je bekijkt en zien, ja, ik wil eigenlijk niet connect met dat type mensen. Dus het is zo, het is, sommige van jullie Scorpion hebben gezien dat, ja, je was gewoon bevrienden bij een young Ram Lee of Boodschap person, omdat die persoon wil even dik bij jou komen om te weten hoe je bepaalde dingen doet en dat soort van dingen. En ik zie dat je realiseert, ja, ik hoef deze connectie niet. En je realiseert dat deze persoon was alleen met mensen wil betrokken bij mensen die is financieel stabiel. En je realiseert, nee, als je wil dat wil ik niet. Dus je komt achter en ik zie heel veel informatie komt uit over een Leo in sommige van jullie leven. En de leugens en deceptiveness van een Leo. En hoe een Leo even samen gewerkt tegen sommige van jullie. En ik zie dat dit komt tot een einde. Ik zie die energie with a cross waar je beëindigt deze situatie. En ik zie dat sommige van jullie in dit jaar gaat even verder uit met je leven zonder deze persoon. En het is best omdat je zag en je komt achter dat deze persoon uit collaboreren en de leugens en deceptiveness. En ik zie een corporation institution heeft gezien die deceptive spelletje van deze Leo. En nu ik zie dat ze gaat een eind hier aan maken. Dus heel veel van jullie gaat even, ik ken je kinderen, ik ken je zus, ik ken je partner, ik ken je vrienden. Het komt best wel uit in dit jaar. Dan als we wel kijken, de mensen die is geboren 19 november, het heeft mee te maken met innerlijke kracht. Je bent op zoek naar je innerlijke kracht. En je bent op zoek naar je innerlijke krachten, omdat er is some sort of a situatie dat is hier aan de hand, dat is gespeeld. En je staat stevig in je schoenen, tegen some sort of a deceptive spelletje dat was gespeeld bij een stiermaak of steenbok persoon.
En ik zie dat mensen hebben gezien de leugens van deze persoon en wat deze persoon heeft probeert om te creëren. En mensen zien precies wat is gespeeld en hoe deze persoon een situatie kan manipuleren. En hoe deze persoon met een advocaat of zijn vrouw creëert soms soort van problemen. Dus ik zie dat sommige van jullie kunnen best wel in een relatie met een steenmaker of steenbok persoon. Maar ik zie dat je gaat even stevig in je schoenen even kan staan tegen deze persoon. Vanwege wat deze persoon heeft gedaan. En ik zie je vindt innerlijke kracht. En je realiseert dat deze man, een steenmaker of steenbok of een tweelingman of een maagman, als samen kan werken met een tweelingvrouw om soms soort van problemen te creëren. En mensen beginnen om te zien de leugens en deceptiveness van deze koppel. En wat deze koppel heeft gedaan. En hoe deze koppel heeft anderen opgelicht en ingelicht. Met problemen en issues en situaties. Dus positive alignment of energy. We see the energy van strength, innerlijke kracht dat jullie zoeken. Sommige van jullie zoeken innerlijke kracht met je vrouw. Dat is een watermanweeskel of tweeling. Dit is een vrouw dat is 45 jaar en ouder. Misschien is je boss, maar misschien is een familielid. And the deceptiveness that deze persoon heeft gecreëerd in je leven. Some sort of an emotional situatie met deze vrouw dat sommige van jullie hebben. En nou, ik zie dat in dit jaar je gaat het een eind hier brengen. Je wil hier geen meer dit soort of een spelletje in je leven en je brengt het naar een eind. Dus emotion, het wordt een emotional jaar voor sommige van jullie. En meer stil voor de mensen dat hebben in connectie met een watermanweeskel of tweeling. Het is zeer, zeer emotional this year. Als we gaan even verder, we bekijken de mensen dat is geboren 20 november. Het is de energie van de liefde, maar het is een situatie waar als je bent getrouwd met een steenmaker of steenbokman, je komt achter de leugens en deceptiveness van deze man. Mensen in een corporation institution gaat even zien de leugens en deceptiveness van een steenmaker of steenbokman. Ik kan je boos zijn, maar ik ken een vaderfiguur. Ik ken ook je man. Maar ik ken ook je broer of een vriend. Dus soms soort van informatie komt uit, maar het heeft de energie van de liefde is altijd familielid of een zakelijke partner. Dus however het komt op, there is some sort of a leugens in a corporation institution that was creëerd. En mensen beginnen om te zien wat deze man en zijn organisatie is over. En ik zie dat de mens is nou bekijken deze corporation. Het is zoiets als mens is nou van op de hoogte dat die organisatie is niet echt, de organisatie is echt niet kosher. En heel veel mensen is nou van op de hoogte hoe deze corporatie institutie werkt. En dat ze is echt niet kosher, oké? Dus het is een jaar waar sommige van jullie staan stevig in je schoenen en laat even zien de deceptiveness in corporation institutie over wat deze mensen doet en hoe deze mensen ze leven is creëer voor andere mensen en de moeilijkheden wat ze creëert voor andere mensen. En mensen gaat ik zien de deceptiveness dat aan hoe deze mensen kunnen mensen witgoed even kan kopen is om onder druk en niet voor de mensen op tijd bepaalde dingen kunnen afzetten en dan opeens wil ze de mensen witgoed gaan kopen. Dus some sort of a criminal manier dat hoe deze man werkt en de waarheid is nou boven water.
Zelfs een corporation, een overheidsinstitutie gaat even zien, ik ken een hypotheker of, ja, ik ken verschillende, een lendenorganisatie of zo, how deceptive ze werken, dat ze mensen niet goed behandelen en de juiste informatie aan mensen niet vertellen. En dan laat het dat de mensen moeten de huis of ze, ja, de mensen moeten de huis of zo verkopen. Het is doordat ze vrienden hebben ogen op de mensen huis. En dat is de reden waarom hebben ze niet de juiste informatie en de mensen goed geïnformeerd in het begin. Dan we gaan even kijken. We zien some sort of we gaan even verder naar de mensen dat is geboren 21 november. Nou, de mensen dat is geboren 21 november hebben wij mee te maken met work. En het is goed. Het is positieve situatie. Dus het is zo dat mensen beginnen om te zien hoe goed je bent met je werk en hoe positief, hoe je creëert positive alignment voor andere mensen, hoe je, trek jezelf op in een goede manier, hoe je werkt in een positieve manier, om jezelf even op te trekken in goed positief licht. En dat is best wel goed. Dus het is a positive alignment of energy that come out voor jullie. Ik zie dat jullie proberen, jullie laten licht verschijnt om twee deceptive mensen. Twee deceptive vrouwen, mannen en vrouw, een stiermakende steenbokman en een stiermakende steenbokman en een Pisces Cancer, een Aquarian Gemini en Libra woman, wat deze mensen hebben gedaan. En ik zie een eind komt voor deze mensen, omdat de mensen hebben gezien de leugens en deceptiveness van deze twee mensen en hoe ze hebben creëerd heel veel issues en problemen in een situatie en hoe ze manipuleren een situatie. En ik zie je moet staan stevig en niet je rug draaien naar deze mensen, omdat deze mensen is zeer deceptief, oké? Deze mensen zijn echt zeer deceptief. Dus je moet even stevig in je schoenen staan om te zien wat precies is gespeeld en hoe deze persoon en de deceptiveness dat is gespeeld. En je moet echt draai en pak deze mensen. Laat ze niet zo van afkomen vanwege de leugens en deceptiveness. Dus vrede komt, eindelijk komt vrede. Vrede komt en eindelijk, de vrede is hier dus vanaf daar. En dan begrijpen wij de roodmensen, de vuurmensen, de boodschappen, dat is geboren 22 december. Sommige van jullie gebruiken de energie van de ego en je moet echt voorzichtig wat je doet. Jullie vrouwen 50 jaar en ouder, 45 jaar en ouder. Wees voorzichtig wat je doet, omdat jullie vrouwen gaat echt iets, een soort van prik. En dan moet je excuses even gaan aanmaken hierover. Dus ja, het is een situatie waar je moet best wel voorzichtig, jullie vrouw 45 jaar en ouder, omdat ik zie dat jullie vrouw heeft echt some sort of a situatie waar je hebt iemand, zoals je hebt iemand beoordeel en iets tegen iemand gedaan en beoordeel. Je hebt iemand beoordelen en je hebt dat fout gedaan en ik zie dat nou, je moet in this year, het komt op dat de mens gaat zeggen, hey, wat je hebt gedaan tegen de vrouw, je hebt een situatie fout beoordeel en je moet de persoon even gaan terugbetalen voor alle de moeilijkheden dat deze persoon heeft meegemaakt. Dus ik zie dat sommige van jullie vrouwen, en is vrouwen 45 jaar en ouder, hebben echt iemand anders beoordelen valt. En ik zie dat je moet
die hebben gestoord dat je moet en excuses aanboden. En ik zie dat sommige van jullie vrouwen moet wel een excuses. Voor de rest van jullie gebruik de ego niet. Even tellen tot 10. Het is beter je ego niet te gebruiken. Tellen tot en met 10 van dat. Als je tellen tot met 10, je kan jezelf aan de rust even krijgen voordat je antwoord geeft. Ik hou van jullie. Ik moet zeggen, genieten voor de jaar als je wil je eigen lezen voor 2021 om te weten wat gaat echt opkomen voor jezelf. Deze lezen zijn algemeen lezen. Ik hoef niet per se dat alles hierin affect je. Dus je kan even bestellen op katikon.nl je eigen lezen. Dat geeft je een vooruitzicht van 2021. En ook als je bent van plan een zaak op te zetten en dat soort dingen. Ik geef je informatie om de richting waar je moet op. Als je hebt career situatie, relatie situatie. Zoek katikon.nl. Je kan even een video bestellen. Of je kan een bel. En direct, het gaat niet tik, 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 tik. Je betaalt voor hoeveel minuten, hoeveel vragen heb je, en vanaf hoeveel minuten. En niet dat je bent, tik, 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 mijn card is run out. Nee, je betaalt hoeveel minuten je wil. En dan pas je wordt gebeld op de tijd. Oké? Dus je kan ook je eigen tijd inplannen. Ik hou van jullie. Ik moet best wel zeggen namaste. Ik wens je een zeer krachtige jaar. Tot ziens. Dag.